Het is wel eens kouder geweest, laten we het daar maar op houden. Ik ben benieuwd wie van deze twee elftallen na verloop van tijd toch de warmte gaat voelen. El Azouti met een geplaatste bal en dat scheelt centimeters. Dat is de eerste serieuze doelpoging. Heeft weinig tijd nodig om te draaien, heeft amper een gaatje om daar die bal doorheen te krijgen. Ja, het kan niet anders of er moet een beetje een rem op zitten met het oog op de weersomstandigheden. Mendes Moreira, nu is hij er langs bij Essenboom. En vrij makkelijk ook schuift de bal voorlangs en die gaat ook voorlangs. Het oog was een prima assist. Het is El Azouti die er niet bij kan. Het is de tweede serieuze mogelijkheid. Akatoski, dat is tenminste geel. Daar duikt heel Katwijk op af. Dat gebeurt bovendien voor het oog van de Katwijk supporters. Ik ben benieuwd hoe Cairo dat oplost. Mengeling duwt wat. Akatoski beheerst zich niet. Het wordt geel. Het is het Nederlandse poldermodel dat hier komt bovendrijven. Ruimte voor El Azouti. Ruimte voor El Azouti, die rommelt zich er doorheen en die stuit op Kibo. Ja, hij tot nu toe het dichtstbij. Eén keer met een individuele actie met de bal die net langs de paal verdween. Eén keer waarbij hij kwam ingeleiden op de assist van Mendes Moreira. En nu deze. Volgende lange bal. Mendes Moreira. Gari. Goed gedraaid. En een aardig schot van de voet van Mendes Moreira. Nog steeds 0-0 en een bomvol doelgebied voor de neus van Kibom. Die moeite zal hebben om, als hij er al uit wil, om er ook uit te kunnen. Teruggelegd door El Azouti. Kop het uitverdedigd. En Katwijk dat eruit is, of niet? Gari. Durft niet in te grijpen. Katwijk is eruit met Berghout. Voorin Mengerink. Dat ene moment, daar wacht hij op. Berghout. Berghout, de doelman zijn goal uit. Arends red. Is hij geblesseerd geraakt? Dan heeft hij een blessure aan de kuit. En gaat de vierde official, meneer Serik, het naar alle waarschijnlijkheid overnemen. Berghout. Blijkbaar geen overtreding van Abdoulaye. Berghout boos. Roept nog wat naar deze scheids. Maar ja, wat moet je niet kwalijk nemen. Die staat pas een minuut op het veld. Dit is wel een overtreding. Van wie anders dan van De Lange. En is Kienboom heel boos over de muur. Waarvan hij vindt dat hij nog niet helemaal goed staat. Nu wel. Maar deze poging in één keer belandt uiteindelijk op de hand van Kienboom. Indraaiende bal. Met een grote boog, niet te hard geschoten. Goeie onderschepping van Tavares. Tavares opnieuw. Krijgt weer een flinke overtreding te verduren. Deze geplaatste bal raakt de binnenkant van de paal. Is de beste mogelijkheid van Kozakkenboys tot nu toe. Komt op naam van invaller Abdoulaye. En die bal die bereikt buiten bereik van Kieboom. Wat je vroeger zou noemen het houtwerk. Berghout heeft een kaart gekregen. En die gaat eraf. Die heeft al geel. En die kan vertrekken. En Katwijk nog een minuut of 3-4 met een man minder. Het is afgelopen, zegt Erik. Katwijk mag zich kampioen noemen van de tweede divisie. En in het tweede jaar dat de tweede divisie bestaat, is het na Jong AZ vorig seizoen de eerste echte amateurclub, zaterdagclub, voetbalvereniging Katwijk, dat kampioen wordt. Het starten op de eerste speeldag met een royale overwinning. Waardoor het meteen koploper werd van de tweede divisie. Het moest met ledenogen aanzien hoe na de winterstop ploegen en met name Kozakkenboys dichter en dichterbij kwam. Maar uiteindelijk blijkt de ploeg die op de eerste speeldag koploper werd, dat ook op de laatste speeldag nog steeds koploper te zijn. De sterkste van deze tweede divisie. Gefeliciteerd, zegt vader Molenaar en overhandigt de kampioenschaal aan aanvoerder Robert Suzan van Katwijk.